Camping in Friesland en mensen komen van heinde en ver. En ik heb gehoord, jullie komen echt van ver. Dat klopt. Waar komen jullie vandaan? Papendrecht. Papendrecht. Dat is volgens mij Zuid-Holland. Dat klopt helemaal. Ja. Hij is nog een beetje aan het bijkomen volgens mij. Ja, hij heeft gisteren te veel gedronken. Oh, lieve mensen. Hij heeft gisteren te veel gedronken. Ja, dat hoort ook een beetje bij een camping, geloof ik. Hè? Tuurlijk, je moet er lekker van genieten nou. Je bent vrij, dus waarom niet? Zolang hij mij maar niet lastig valt, is het goed. Hoe heet hij? Kees, En jij? Jolanda. Kees, wat heb je gedronken gisteren dan? Vieux cola. Iets te veel. Vieux cola en iets te veel. Waar praten we dan over? Dat heb ik niet bijgehouden hoor. Ik heb er goed last van, dat weet ik wel. Dus, vooral gisteren na de wedstrijd natuurlijk. Dus. Nou ja, we hebben ook in Friesland de verslavingszorg hoor. Dus ik kan je zo aanmelden. Dat hoeft niet hoor. Hey, heel stabiel, heel stabiel. Ja. Hey, wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben ambtenaar. Ambtenaar. Nou, zal ik eens even denken. Welke grap zal ik maken? Nee, zeg het. Wat houdt het in? Wat doe je? Ja, wij zitten bij het wijkonderhoud, dus groen onderhoud, het grijze werk zeg maar, mini-containers en zo. Ja. Dus alles doen we. Dus. En jij, werk je ook? Ja, ik doe schoonmaken. Oké. Ik rij naar allemaal projecten toe. Met van de mensen die beperkingen hebben. En dan moeten we allemaal gebouwen schoonmaken. Dat is typisch Zuid-Hollands, hè? Ik doe schoonmaken. Ik doe schoonmaken, ja. Interieur is veel beter. Gewoon schoonmaken. Hey, en waarom in Friesland op vakantie? Nou, mijn schoonzus woont hier in Friesland. En je ziet ze natuurlijk al best wel weinig, omdat het best wel een eindje rijden is. Nou, we hebben besloten dat we bij elkaar op de camping gaan staan. En we staan lekker naast elkaar, dus totdat ik die kop weer zat ben, dan rot ik weer op. Ja, want dat hoor je als je met je familie op vakantie gaat. Is vaak de eerste 3 dagen is het leuk, hè? Maar dan? Ja, daar kan ik nou niks over zeggen. Nou zitten ze erbij, hè? Dus. Ja, en ze kijken televisie natuurlijk. Dus perfect. Ja. We gaan staan waar we zelf willen, dus kijk, willen we nu een keer op hun eigen zitten, dan gaan we nu gewoon lekker op het eigen zitten. Willen wij een dagje terugtrekken, dan trekken we ons terug. Ja. En willen we een dag weg, gaan we ook gewoon weg. En heb je een keer ruzie, nou, dan heb je ook weer eens wat om goed te maken, toch? Ja, dat zeker weten. Dat is. Ja, dat is. Oké. Hey, doe de groeten in Zuid-Holland van Friesland, zou ik zeggen. Zouden we zeker doen. Ontmoen. Oké, ontmoen en bedankt.